het op, ruim je afval op. Oh mensen, ruim die rotzooi toch eens op. Ruim het op, ruim het op, ruim je afval op. Oh mensen, ruim die rotzooi toch eens op. Er zijn een paar dagen in de week gaan wij eigenlijk mensen bewust maken dat eigenlijk het strand wel schoon moet zijn. Zeeland heeft de schoonste stranden van Nederland en dat willen we ook zo houden. En we hebben asbakjes die we uitdelen, van die kleine asbakjes, want sigarettenpeuken zijn eigenlijk het belangrijkst. Want die komen niet goed door de filtering heen, dus die blijven altijd liggen op het strand. Ook hebben we nog tasjes mee waar ze ook allemaal afval in kunnen doen. Dus wij moeten eigenlijk alle strandgangers willen wij eigenlijk zorgen dat de stranden netjes blijven. Toen ik de letters even zag, dacht ik van nou op deze manier krijgt toch BBC een heel andere betekenis. Hè? Boskalis Beach Cleanup. Moet je toer even weglaten natuurlijk, want anders past het niet meer. Maar ik denk dat het een ontzettend mooi initiatief is natuurlijk om onze stranden nog mooier te maken dan ze al zijn. Zit hier nu wel lekker, gezellig aan het strand. Maar kijk eens om je heen, waar is je afval nu beland? Van een papieren zakje, dan loop maar met me mee. Oh, krijgen wij een schone strand en ook een mooie zee. Ruim het op, ruim het op, ruim je afval op. Oh mensen, ruim die rotzooi toch eens op. Ruim het op, ruim het op, ruim je afval op. Oh mensen, ruim die rotzooi toch eens op. Touwen, nette peuken en ballonnen met ziel in. En nog 400 plastic items die ik tussen de korrels vind. En dolfijnen, zeeschildpadden, maar ook uw haringje eet mee. Van uw verlaten plastic dat zich schuilhoudt in de zee. Ik ben Margien de Ruiter en ik ben campagneleider van de Boskalis Beach Cleanup Tour van Stichting de Noordzee. Mojo Beach is een MyBeach locatie. We hebben vanuit Stichting de Noordzee samenwerkingen met allemaal strandpaviljoens langs de kust met ons MyBeach project. En de MyBeach is een speciale zone op het strand waar bezoekers het strand schoonhouden. En we geven aan dat het een MyBeach is doordat er speciale borden staan, palen met afvalzakjes. En in de maand augustus organiseren we dus de Boskalis Beach Cleanup Tour, waarbij we in 31 dagen de hele kust schoonmaken. En dan komen we natuurlijk ook langs al onze MyBeach plekken. Als ik hier op het strand kom, dan ziet het er eigenlijk best schoon uit. Waarom moeten die laatste restjes ook nog opgeruimd worden? Het belangrijkste doel van de tour is bewustwording creëren, zeg maar, over het afvalprobleem. Dus over de grote hoeveelheden afval die in zee ook drijven. Maar ook het afval wat op de stranden terechtkomt. En de stranden zien er heel schoon uit hier inderdaad. En die worden ook heel goed schoongemaakt. En kijk, het gaat er ons natuurlijk om dat er uiteindelijk geen afval meer op het strand terechtkomt. En in zee vooral. Zodat het ook niet meer schoongemaakt hoeft te worden. En toch hebben we nog dit ervan van het strand afgehaald. Een succesvolle actie dus. Nou, dat vinden wij wel, want met hoe meer mensen je bent, hoe meer je kan opruimen. En je ziet eigenlijk, er ligt altijd nog wel wat. Ruim het op, ruim het op, ruim je afval op. Oh mensen, ruim die rotzooi toch eens op. Ruim het op, ruim het op, ruim je afval op. Oh mensen, ruim die rotzooi toch eens op. Break it down! Oh, weg met die rotzooi.